Nou, dank u wel. Ja, tot ziens. Zo mevrouw, dat is een lelijk hoesje. Oh, dat duurt, heb ik al jaren. Oh, hooikoorts? Ook, maar meestal heb ik het niet nu. Oh, Dit najaar. jakkes. Maar, Nou, u weet de weg hier? de volgende nummers. Ja, nee, maar bij het u moet het sluisje over. Oh. Ja, dat is een beetje... Net op tijd. Gaat bijna open. Het gaat bijna open, ja. Mooi op tijd. Noemen ze het midden van de sluis ook wel een sluisschool. Goed opletten, hè? Ja. Pas op. Gaan jullie over horen. Goeiedag.